Stel je voor dat je stadig om bliem worden. Of dat je niet meer jaren kunnen. Voor Wilte Jager van Burgum hield beide. 14 Elien kreeg hij te jaren dat er het Usher-syndroom had. Om jild op te heljen voor onderzoek naar de ziekte fietste Takkenvreed de Alwesterrentocht. Dat dochter op een tandem. Te jaren met zijn maat Hendrik Jan. Nou, 3 Elien ben ik aangekeurd. En ja, ik moet toch wat doen. En toen weer een keer te jaren. Toen zei ik tegen Hendrik Jan van, nou, we kunnen wel een tocht doen op een tandem. Nou, een paar dagen later stuurde je mij een tandem verder door. En toen zei Hendrik Jan, we gaan fietsen, we gaan trainen. Het Usher-syndroom is een zeldzame erfelijke ontwaning. In Nederland hebben er zo'n 1000 mensen last van. Wilte fietste tocht echt voor lotgenoten. Want het Usher-syndroom had flinke impact op haar lippen. Mijn gehoorapparaten had ik ongeveer een gehoor van 74%. En qua zicht, ja, dat is ongeveer naar kokervisie. Hè. Dat is, ik ga ongeveer nog 24 tot 30%, nou ja, rocht vooruit. En alle mensen die de handen jaren doen, die zeggen het helemaal. Maar ik zie mijn handen hier pas. En alles wat er boeten zit, valt van mij voort. Wilte en Hendrik Jan kennen elkaar van het werk. Ze zijn oud-collega's. Wilte vindt dat ik bijzonder dat zijn maat dit te jaren bij hem dwaan wil. Hartstikke mooi, daar ben ik me heel dankbaar voor. Ja, hij had er een prototiertje stutsen van mij. Ja. In november, toen kwamen we ermee. En toen had ik op Marktplaats een tandem op Skarrel, een heel oud tandem. Dus daar ben we begonnen, gewoon in onze gewone kleren. Toen hebben we dus een oren tandem, toch een fietsenzaak uit Assen, die had dus een fiets sponsoren. Dat was wat een sneller modeltje. En er moest niks snellere kleren bij. Ja. Dus nu ziet het er al wat professioneler uit en dan geven we 1 keer in de week eigenlijk wat te fietsen. Hendrik Jan is tijdens het fietsen Wiltes eigen en eren. Doet ze voor het eerst op de tandem stapten, wie het nog even ziekje. Maar intussen binnen ze aardig op en maar afstemt. Ik moet vaak wel even een beetje melden welke kant dat ik uit ga. En met opstappen, maar we even tegelijk de traper even naar boven. Wie zit er vast op de traper. Wie moet er tegelijk links even eruit hekje. Als er wat omkomt, er wat verdeel komt, dan mag ze er weer remje. En dan zijn we een beetje contact met elkaar houden, ja. Is het klaar hoor? Ja, zeker. Ik ga een microfoontje hier, hè. Krijg het nou ik. En dat Jet Wilte waar ik zien eren, dan hoef ik net steeds achteruit te razen, maar ik kan gewoon in het microfoontje praten en dan jij daarmee. Op een kruising stap je weer met je eigen tocht. Ja, uithekje. De manlje zette vreed uiteen in Ljouwert. De 264 kilometer lange tocht wordt een flinke uitdaging. Want ze gaan nog neer jeder san eind fietst. Een motivatie in elk geval geen gebrek. Het doel is dat ze mij 4-4 dus het proces stil kunnen zetten. En ik hoop dat het eigenlijk wat jeder komt. Dat ik wat ik nou nog ha, dat ik dat kan horen.